Welkom bij een nieuwe aflevering van Limburg van Boven. Pal langs de Maas bij Kessel ligt kasteel De Keverberg. Vanaf deze plek zie je precies wie de Maas op en af komt. Daarom is hier in 950 een stevige toren gebouwd. De eerste bewoners van de burcht waren de graven van Kessel. Ze hebben het zwaar te verduren gehad in hun kasteel. De burcht is de nodige keren vernield, maar ook even zoveel keren opnieuw opgebouwd. Bij een van die verwoestingen is op het zand waaronder het kasteel kwam te liggen een nieuw kasteel gebouwd. De verhoging waar het kasteel nu op staat noemen ze een motte. Eigenlijk zijn er dus twee kastelen op elkaar. Aan het einde van de 80-jarige oorlog wordt kasteel De Keverberg ommuurd. Die muur staat er nog steeds. Het kasteel is ook nog een tijdje meisjespensionaat geweest voor schipperskinderen. Hoe ideaal met deze ligging aan de Maas. Tijdens de Tweede Wereldoorlog is kasteel De Keverberg flink verwoest. Lange tijd is het als ruïne geconserveerd, maar na de eeuwwisseling werd het plan opgepakt het kasteel helemaal te herstellen. Dat is nu gebeurd, met het deels glazen dak. We nemen afscheid van kasteel De Keverberg in Kessel. Tot de volgende Limburg van Boven.